Ja, Willem hier vanuit de studio. En Laura dus op locatie bij het anker. Die had het weer goed van elkaar. Dit hier moesten alle squallen het winnende nummer van Feline hier Boeshield insturen als audition. En net om de jury om te kepen, nee. Volle bak jong is de enige paard naar de finale. Hoe keer al? Ja, daar is ze. Ik kan zeggen het anker droom! Als ze zinnen op motoren slaan, dan is het schilderij net te versneeuwen. Ik ben zo blind dat ik niet dus. Wauw, wat een dance moves. Zo erg verblindend dat ik haast viert om hier met de titel van het festje te aan. Dat is namelijk Bleuwen. Dus net voor het gaan, maar Bleuwen. Wauw, echt even een applausje. Fantastisch. Ja, en hoe dit nummer, daar wil ik natuurlijk alles oer weten. Reinoud, het is wel verwarrend natuurlijk. Ik dacht, waar is die pet? Dat vreeg ik, die kreeg ik al, want Reinoud zet natuurlijk altijd een pet op, maar deze Reinoud net? Nee. Oké, daar staat de chocola al op? Ja. Mocht eigenlijk net, hè? Nee. Nee, nou ja, wie het lekker? Ja. Wat ben wij lekker metsie? Ja. De hiem van de morgen alleen nog nooit toch? Nee. Nee. Want hoe kon dat? Hoe hiest je zelf even stiekem chocolade mij dan? Ja, want ja, ik had honger en toen dacht ik, nou, ik neem nog wel even chocola mee. Dus. En neem je zo vaker stiekem wat mee? Ja. Hey, en Jesse, wat vies je eigenlijk van dit nummer? Ja, ik vind het wel een mooi nummer, maar waarbij uw onderwerpen eigenlijk erin binnenskreun. Ja, echt typisch Don Riep. Alles wat echt in Don Riep we dingen is. En ja. Wat wie dat? Nou, het is gewoon inderdaad typisch Don Riep. Want wat wie de onderwerpen die hem mij Reinoud besprutsen hebben? Sowieso, ik wil de Riepstra merken. En hoe ziet die merken er dan uit? Ja, groot. Dus het, En wat is die favoriete onderdeel daarvan? wel muntjes schuiven. Muntjes schuiven. En wat ook belangrijk is, dat je via je neus inademt. Dus wat je dan krijgt, is dat je automatisch je adem laag krijgt. Een finale plak bij Jong Junior budget Ek bezitten van Reinoud. Hij had maar alle squallen naar hit bedacht. En deed het vanzelfs Ek een cursus jong bij, zodat het aanst op Spotify en tijdens de finale show super lekker klinkt. Goed zo Jesse, lekker bezig man! Wat is die favoriete stukje trouwens? Het refrein. Als het de leeuwen, als ze zinnen op motoren slaan, dan is het schilderij net te versneeuwen. Die tekst die is super snel. Hoe kun je hem dat een beetje in de holle krijgen? Ja, heel vaak achterkoord van en elke keer een stukje. Is dat een beetje die stijl? Een beetje snel Ja. rappen? Ja. Dat is gewoon lekker snel en ik zing graag snel. Waarom dat? Weet ik niet, dat heb ik gewoon veel vaak. Oké, en dan is Azen het optreden en dan sta je daar in de lawaai. Volgens mij 800 mensen. Vind je het spannend? Ja. Het lijkt me vooral heel spannend, want dan heb je eigenlijk zoveel mensen om je heen dat je denkt van dat het gewoon spannend is en dat je denkt van ik wil niet, maar het is gewoon dat het gewoon daardoor zo leuk wordt. Nou, bij mij is het zo, als ik dan hier optreden en dat ik dan denk, oh help, waar ben ik dan mee bezig? Maar als ik dan eenmaal ben begonnen, dan voelt het alsof ik net meer ben te stoppen. Ja, ik sta bij de eindmusical van groep 8. Ja, dat heb ik nou ik altijd, Jesse. Als ik in één keer maar iets begin, dan ben ik net meer te stoppen. Krijg zelfs interviews onderbreken maar met onvrege voice-over commentaar. Heerlijk. Okay, en herstrik al een uittocht hoe je hem eruit zingen als echte rappers dan? Of hoe? Nou, dat hebben we nog niet besproken, volgens mij wel. Nee, nog niet. Nee. Ik dacht een beetje allemaal regenboog. Dus de ene groen, de andere blauw. Want iedereen is anders in het dorp. En ze zijn er voor elkaar. Dus ik dacht een beetje iedereen een beetje in een ander pakje achtig. Ja, gewoon zo'n chille outfit. En een net te moeilijke dans. Maar ik wil een beetje uitdaging. Ken iemand van je met iets bijzonders trouwens? Ken iemand een Arabi flikvlak salto of een...
Ik net, maar een klasgenoot die zit op turnen en die kan heel vol. Laatste vraag, vuurwerk of geen vuurwerk? Ik denk vuurwerk. Denk ik ook. Nou, dat denk ik. Ik denk dat dit vuurwerk wordt. Ik wil dat ik thuis viel en dat ik mij deal. Elke ding is zonder bal, ik was die rol, wat het van en dat is een vaardeal. Vaardeal, vaardeal. Nou, het is mij wel duidelijk. Het anker gaat volle bak voor een dikke hit. En misschien wel de winst van Song Junior 2026. Dan met Bleuwe een blijvertje. Ja, leuk hè? Nou, het beste. Op het Oerisland, dan is de schilderij te beschreeuwen. Te beschreeuwen. Ik ben zo lief dat ik niet thuis viel en dat ik mij deal. Elke niet is zonder bal, ik was in rol, wat het van en dat is een vaardeal. Vaardeal.